Goedemiddag. Het ijsziekseizoen is naai voorbij. Het boom van Frieske vogelwachten begint maandag met de naaizwarg. Opmerkelijk, want het quotum on aaien is nog lang net voen. De teller stiet nu op een lietse 4000 aaien en dat betekent dat er eens nog goed 2000 bij maaien. Doch wil het BFW daar nou een eindmaatje. Voor u is het quotum niet een doel op zich. Het quotum is de uitkomst van een juridische procedure. En het beginsel van de Bond van Friese Vogelwachten is terwijl duurzame benutting. Nou, en als we ons verstand gebruiken en dat proberen we dan maar te doen, dan denken we dat nou een hele mooie tijd is om te beginnen met de nazorg. Het is voor het eerst dat het quotum net helle wordt. Nevens het BFW binder op dit stuit minder aaien als orenjeren. Dat zo komen toch de strange winter. Daardoor binden liepen letter begon met neseljen. De politie van Friesland en Greensland heeft 5 grenzers aangehouden op verdenking van grootschalige hennepteelt en handel. De man van 26 en 33 jaar wie een actief in Friesland. De grootste kwekerij is een Peelmanalien ontmantelen in Heudegeriep. Juster waren ik in Drachten en Ljouw het kwekerijen oprollen. De man had de oude 4 via het Waandewest, maar de drugshandel. Ze werd ik verdacht van het wietwasken van crimineel Jild. De politie heeft oorlijke werk aan de zaak. Er zijn 3 auto's, sieraden en televisies in beslag genomen. Een groot pad van de Friese jeugd kan net meer zonder mobiele telefoon. Dat docht blijken uit een landelijk onderzoek van Mijn Kind Online. Een kwart van alle 8-jarigen heeft al een eigen mobiele telefoon. 4 jaar later had ze nooit voortzet onderwijs hebben ze zowat alle jaren in. Meer dan de helft zei het net meer zonder te kennen. Voor internet en voor internet, school en sms'en, ja, bellen. En Twitter. En ben je daar constant bij mijn telefoon bezig? Niet constant, nee. maar wel heel veel. Ja. Verslaafd is denk ik wel een groot woord, maar ja, ik denk dat het wel raar zou zijn om nu ineens zonder telefoon rond te lopen. Koonskwal maakt ze van de neet een deugd en zet het mobieltje in bij de lessen. Selectus Boekhandels, dat boekhandel De Tille in Ljouw het ek ondervalt, had ze seance van betelling onvregen. De bank en de crediteuren binnen het net eens worden met een potentiële investeerder. Of de Tille exclutemat is nog net duidelijk. Voorlopig wordt er inzet om alle zegtjenwinkels in Nederland open te houden en daar een oernamekandidaat voor te vinden. Een 66-jarige man is van de medie verwoenen rekken, doet er bij de Drachsterbreg in Ljouw het onrieden waard. De man ziet in zijn scootmobiel en waard rekken terug een auto. Hoe dat correct gebeuren koe is nog net bekend. De man is overgebracht naar het ziekenhuis. Het verkeer is vanwege het ongeluk een skoft omlaat oer Gautum. In het nieuwe provinciehuis in Ljouw komen alve grote harnassen te staan van keramiek. In iedere werkfabriek Tegelaar in Makkum wordt op dit stuit druk werken aan de porseleinen harnassen. Ze komen eenmaaien bij de steertenseel in het nieuwe provinciehuis te staan. Het is wierengrootte, dus het is een oudjetsel van een echt harnas wat ik dagelijks gebruikt wordt. Nou, daar is hij van oudjetten. Nou, dan heeft natuurlijk te maken nog met de krimp van het porselein. Nou, dus hij wordt er plus minus 10% lichter dan het origineel. Als ze klaar binnen worden de wapens van de Frieske oversteden op de harnassen aangebracht. De jubileumeditie van de Fietsalverstedentocht in mei wordt een feestelijk barn met een heel soort activiteiten. De organisatie pakt grut uit. De Alverstedentocht bestaat 100 jaar. Op de basis van het evenement verhoor het neert. Pinksterman die moest zo'n 4 voeren, zette 15.000 mensen nu het Bolse Dutain voor de tocht van 240 kilometer. Maar het hele weekend wordt er van alles organiseren om het barn hinnen. Zij er een wielerronde, die door in augustus is, een groot vrijwilligersfeest en een shanty-festival. Ik onder de tocht vernemen de fietsers het jubileum. En een van de activiteiten is dat we zijn hebben dat we alle stempelposten, dat binnen alle steden plus Oudemarp en Halvert oppimpen willen. Al in het kader van het jubileum van alle steden. Het was dan een besluit. Na deze prachtige maitidsdag zakken de temperatuur vannacht weer naar winterse weerden. Die luidt om het vriespunt hinnen bij een heldere loft. Moon een soort zinnen, maar ik de loft kan dan berinnen. Het wordt een gratis zegtje. En dit weer nijs in het kwart aan om 6 uur. Meer en oornijs. Nou dadelijk sneed op vreed met Roelof Lausma. En heel veel plezier daarbij.